De Ljouwerter Wetterscoutingclub Duco van Martena, mij Huizemer Wattels, is er deze week achterkwam dat haar een admiraliteitsskip de Eendracht ik Huizemer Wattels had. Daar ben ze zuiver bij tafel achterkwam. Wij zijn bezig geweest met het schilderen van het schip. Het schip weer wat netter maken dan het was. En toen kwamen wij oude merktekens tegen. En aan de hand van die merktekens zijn wij gaan zoeken. En zo kwamen we erachter dat het schip een eigenaar uit Huizum heeft gehad. En niet zomaar een eigenaar, maar waarschijnlijk ook de eerste eigenaar? Waarschijnlijk wel, maar goed, we zijn dat nog aan het uitzoeken. Maar zoals het nu lijkt is de eerste eigenaar van het schip een Huizumer geweest inderdaad. Het schip is nu al 6 hier bij de scouting in Ljouwert, maar ze komen er nou pas achter. Het sluit goed om bij de geschiedenis van deze groep. Wij zijn ooit ontstaan in Huizum, vlak na de Tweede Wereldoorlog. Er zijn er 2 groepen opgericht, de Prins Bernhard groep en de Prinses Juliana groep. Dat was een jongens- en een meisjesafdeling. En uiteindelijk, ergens in de jaren 80, zijn wij er als Duco van Martena uit doorgegroeid. En zijn we een watergroep geworden. Maar onze das is ook rood-geel, kleuren van Huizum. En dat houden we ook nog steeds aan.